Ja, dank je. Goedemorgen allemaal. Welkom bij de locatiekeuring hier bij stal Mellema. Ik sta hier vandaag met Popke van der Meulen en Frans Wits. Mijn naam is Manuel Gasseling. En bij deze wens ik alle deelnemers veel succes vandaag en alle kijkers thuis natuurlijk ook veel kijkplezier. We zijn inmiddels begonnen met veulen nummer 2. Een veulen die voldoende ontwikkeld is. Voldoende sprekend is in het hoofd. De hals die zou wat verticaler kunnen zijn, ook wat meer lengte kunnen hebben. De bovenlijn zouden we graag wat sterker zien. Het kruis heeft wel veel lengte, wel een fractie hellend. Het beenwerk heeft een goede kwaliteit. Het achterbeen is een fractie sabelbenig. In stap zien we een goede takt. Zou wel wat meer ruimte kunnen laten zien daar. En in draf dan zien we veel zweefmoment, kan makkelijk schakelen. Veulen heeft ook veel souplesse en loopt in een goede balans. Vandaag goed voor een tweede premie.
En dan de uitslag van veulen nummer 4. Is een goed ontwikkeld veulen. Het zou wat meer opwaarts gebouwd kunnen zijn. Het hoofd zou wat sprekender kunnen. De hals is voldoende verticaal, zou wat meer lengte mogen hebben. De bovenlijn is voldoende. Het kruis heeft ook voldoende lengte en is ook wel correct qua ligging. Het beenwerk heeft voldoende kwaliteit. Achterbeen is een fractie recht gesteld. In stap, daar zien we voldoende ruimte. Is daar ook actief in. In de draf zien we ook een voldoende ruimte. Maakt ook wel wat houding, maar zou in zijn totaliteit wat meer in oprichting kunnen lopen. Maar in beweging waardeert het veulen zich wel op. Krijgt vandaag een tweede premie.
Ja, dan zijn we begonnen met de opnamepaden. 4 jaar en oude veulenboekmerries. Voor ons staat nummer 6. Nummer 6 is een langgelijnde merrie. Zou wat opwaartser gebouwd mogen zijn. Zou ook wat meer behang kunnen hebben. Het hoofd is voldoende sprekend. Heeft een lange hals die wat verticaler gesteld zou kunnen zijn. De rugvorm is op zich correct. De lendenaansluiting zouden we graag wat sterker willen zien. Kruisen voldoende lengte, ook wel correct qua ligging. Het beenwerk, daar zouden we graag wat meer kwaliteit willen zien. Het achterbeen is ook recht gesteld. Het voorbeen zou ook wat correcter gesteld kunnen zijn. In de stap, daar zien we toch wel voldoende takmatig uiteindelijk als ze zich ontspant. Het zou wel ruimer kunnen, wat meer buiging in het spronggewricht kunnen hebben. In de draf, ja, dan zien we ook wel voldoende buiging in het spronggewricht. Het zou wat meer opwaarts kunnen draven en ook het achterbeen wat verder onder de massa kunnen plaatsen. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek zonder premie.
Ja, dan hebben we voor ons staan paard nummer 7. Dat is ook een 4-jarige veulenboekmerrie. Een merrie met veel rasuitstraling, die goed gebouwd is, horizontale romprichting heeft, veel behang en een voldoende sprekend hoofd. Een lange hals die verticaal gesteld is, wel een correcte bovenlijn, iets strak op de lendene partij. Een lang kruis die goed gelegen is. Het beenwerk heeft voldoende kwaliteit. Het voorbeen is een fractie hoog gesteld, maar royale hoeven. In stap daar zien we voldoende ruimte. In ontspanning zien we ook voldoende takt. Het zal wat krachtiger mogen stappen. In draf daar zien we ook wel voldoende ruimte. Ook buiging in het achterbeen. Er zal wat verder onder de massa geplaatst mogen worden. En daar missen we een beetje het schakelend vermogen. Maar gezien het correcte exterieur van deze merrie en het goede rastype maken we deze merrie vandaag stamboek derde premie. En we maken haar voorlopig ster.
beetje inhouden voor je. Nee. Oh. Lucas.
Zo.
Ja, dan gaan we over met het resultaat van rubriek 6. 4 merries gekeurd, ook alle 4 terug voor primering. We beginnen met nummer 8. Het is een merrie die voldoende in verhouding staat. Het zal wat meer jeugd uit kunnen stralen. Het hoofd is voldoende sprekend, wel een fractie lang. De hoofd-halsverbinding zouden we er graag wat lichter willen zien. Wel een correcte bovenlijn. Het kruis heeft lengte, het is wel een fractie hellend. Het beenwerk heeft voldoende kwaliteit. De hoeven zouden wat royaler kunnen. In stap zien we voldoende ruimte, ook wel voldoende activiteit. En krachtig zouden we wel het spronggebruik wat meer willen zien. In draf, daar zien we graag wat meer ruimte in het voorbeen. Zou daar ook wat opwaartser kunnen draven, maar toont wel voldoende souplesse daarin. Merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Inderdaad, applaus mag best. Dan gaan we verder met nummer 10. Dat is een merrie die misschien wat meer jeugd uit mag stralen. Wel voldoende sprekend is in het hoofd. Maar een lange hals die verticaal gesteld is. De bovenlijn zouden we graag een fractie sterker willen zien. Het kruis heeft lengte, is een fractie hellend. Het beenwerk heeft voldoende kwaliteit. De voorbeenstand zou wat correcter kunnen. Het is wat fractie hol. In stap, daar zien we toch graag wat meer buiging in het achterbeen. Maar is wel voldoende takmatig daarin. In draf zien we voldoende ruimte. Dan mag het achterbeen wat meer onder de massa treden. Maar het toont wel een voldoende zweefmoment. Ook deze merrie vandaag opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Dan gaan we verder met nummer 9. Dat is een merrie met veel front die horizontaal gebouwd is. Voldoende sprekend in het hoofd. Een lange hals die verticaal gesteld is. Een correcte bovenlijn heeft. Het kruis voldoende qua lengte, fractie hellend. Kwaliteit beenwerk is voldoende, ook correct gesteld. In stap zien we voldoende ruimte, ook actief, voldoende takmatig. In draf, daar zien we wel voldoende buiging in het achterbeen. Wel wat een hoog ritme in de draf. Maar mede door haar goede rastype en goede bouw wordt deze merrie vandaag opgenomen in het stamboek en ster verklaard met een 2e premie. En dan op kop in deze groep nummer 11. Ook een merrie met een goed statuur, een lange hals, voldoende sprekend in het hoofd. Een hoogbenige merrie. Een correcte bovenlijn, het kruis voldoende lengte, ook correct gelegen. Heeft fijn beenwerk, ook hard en droog beenwerk, correct gesteld verder. In stap zien we voldoende ruimte. Merrie had wat moeite met ontspanning, maar op het moment dat ze ontspant, stapt ze ruim en takmatig. In draf zien we veel souplesse, veel zweefmoment, kan heel makkelijk schakelen, komt goed in balans in de draf. Ook deze merrie vandaag stamboek, ster met een 2e premie. Eigenaren van harte. Which, to the final lower.
de midden, Marit.
Goed zo. Aangekomen aan rubriek 7. Dit zijn al stamboekmerries, die komen hier voor graadverhoging. We beginnen met nummer 12. Dat is een merrie die voldoende in verhouding staat, wel een goed rastype heeft, sprekend hoofd. Voldoende lange hals, die verticaal gesteld staat, wel wat zwaar aandoet. De bovenlijn zouden we graag wat sterker willen zien. Het kruis is wat hellend, wel voldoende qua lengte. Het beenwerk zouden we graag wat meer kwaliteit in willen zien. Het achterbeen is ook wat gehoekt. In stap, daar zien we graag wat meer ruimte. Wel voldoende takmatig. In draf ook een goede ruimte. Met een goede tak, maar er zal wat meer in verbinding moeten lopen. Wat meer souplesse kunnen tonen. De merrie krijgt vandaag een derde premie. Dan de uitslag van nummer 13. Een merrie die voldoende lang gelijnd is. Ook jeugd uitstraalt. Zal een fractie opwaarts gebouwd kunnen zijn. Voldoende sprekend in het hoofd. De hals is voldoende lang. De bovenlijn zouden we graag een fractie sterker zien. Het kruis is hellend. Wel voldoende lengte daarin. Het beenwerk heeft voldoende kwaliteit. Het achterbeen is vrij gehoekt. In stap zien we voldoende ruimte, is daar ook wel krachtig. In draf ook voldoende ruimte en krachtig, maar zouden we graag wat meer souplesse willen zien in de draf. Ook deze merrie vandaag een derde premie. Dan de uitslag nummer 14. Een merrie met een goede rasuitstraling die horizontaal gebouwd is. Sprekend hoofd, een lange hals. Verticaal gesteld. De bovenlijn is een fractie strak. Het kruis zouden we graag iets minder hellend willen zien. Het beenwerk heeft voldoende kwaliteit. In stap zien we voldoende ruimte en een goede tact. We zouden graag zien dat de merrie wat meer lichaamsgebruik toont, wat makkelijker door het lichaam stapt. Hetzelfde zien we eigenlijk wat terug in de draf. Het is ook wel voldoende ruim, alleen zouden we graag wat meer souplesse willen zien. Ook deze merrie vandaag een derde premie.
Nou, dan de uitslag van rubriek 12. Dit zijn veulenboekruinen. Die komen voor een eventuele sterverklaring. Voor ons nummer 15. Dat is een voldoende hoogbenige ruin die lang gelijnd is. Die ook al een voldoende romprichting heeft. Sprekend is in het hoofd. De hals heeft voldoende lengte, ook wel correct qua stand. De bovenlijn is voldoende. Zou wat meer bespiering in die bovenlijn kunnen hebben. Dan een positieve kruisligging, ook lengte daarin. Beenwerk ook een goede kwaliteit, correct gesteld. En voldoende royale hoeven. De stap is ruim met een goede takt. Zouden we iets meer spronggebruik willen zien. In draf maakt die houding voldoende ruim. Achterbeen zou misschien wat meer onder kunnen treden, maar is wel voldoende krachtig. Al met al vandaag ster met een tweede premie. Gefeliciteerd.
Oké, dan gaan we nu verder met rubriek 17. Dat zijn de hengsten die in aanmerking komen voor het sterpredicaat. We gaan kijken naar nummer 17. Dat is een hengst die veel rasuitstraling heeft, royaal gebouwd is, veel frame heeft. Een sprekend hoofd, lange hals, verticaal gesteld. Wel een voldoende sterke bovenlijn, wat gedreven is op de lendenen. Correcte kruisligging, ook voldoende lengte daarin. Het beenwerk aan zich voldoende kwaliteit. We zouden wel heel graag zien dat het voorbeen een correctere stand heeft. In stap zien we graag wat meer ruimte. Er mist ook wat de activiteit vandaag en de afdruk in het achterbeen. In draf, ja, ook daar zou hij meer in balans moeten lopen en een krachtige achterbeen moeten tonen. Maar met name vanwege de correctheid beenwerk, vandaag geen ster. Ja, dan komen we hiermee tot het eind van deze keuring bij Mellema. Ik denk al met al een mooi resultaat vandaag. En bedankt voor het komen en tot de volgende keer.